Vandaag zijn we hier samen in Tongeren, omdat het toeristisch onthaal Limburg Tongeren organiseert het Ambassadeurs van Limburg evenement in samenwerking met Toerisme Limburg. En we brengen daarbij alle toeristische ondernemers uit Tongeren en uit de omliggende gemeente van Tongeren samen om de troeven uit de regio zelf te gaan beleven. De bedoeling is dat de toeristische ondernemers op die manier dat veel beter kunnen gaan navertellen aan hun gasten. Want iets wat je zelf beleeft, dat vertelt natuurlijk veel gemakkelijker. En zo vinden er 11 evenementen in heel Limburg plaats, telkens georganiseerd door de 11 toeristische onthaalkantoren in samenwerking met Toerisme Limburg. We zijn heel blij vandaag om de toeristische ondernemers en de toeristische verantwoordelijken te ontvangen hier in het lyceum. Wij hebben ons ingeschreven vooral om onze gasten iets nieuws kunnen aan te bieden. Wij waren hier zelf nog nooit geweest. En bij deze, het is echt wel een troef voor gasten om mensen naartoe te sturen. Waarom? Voor nieuwe collega's te kennen en ook vooral voor nieuwe toeristische trekplaces waar we onze gasten kunnen voorstellen die een weekendje bij ons vergasten. Wij zijn een combinatie van bibliotheek en toerisme, zijn gefusioneerd. En je kunt de mensen alleen te woord staan of goed te woord staan als je het product kent. Het waren heel veel verblijfsmensen die hier waren, maar er waren ook heel wat ondernemers die hier waren. Dus ik vond eigenlijk wel de interactie tussen de gasten onder elkaar echt wel heel inspirerend. Vandaag komen de toeristische actoren van Tol Lommel. Dat zijn de mensen van Neerpelt, Overpelt, Hechtel-Exel, Hamont-Achel en Lommel. En de bedoeling is om de regiowerking versterkend te maken. Wij merken dat de toerist die hier aan de balie komt, niet meer komt om 10 kilometer te fietsen of 2 kilometer te wandelen. Die komen voor de volledige regio. Wij willen eigenlijk veel meer de regio gaan promoten en daarbij onze ondernemers betrekken, maar ook de attracties in de nabije omgeving in deze gemeentes. Ik had eigenlijk ook gehoopt, en blijkbaar komt dat ook uit, om een hele hoop andere mensen te mogen ontmoeten van de streek. Mensen van de horeca, maar ook mensen van het dienst toerisme. Om zo toch onze samenwerking te kunnen versterken en beter kunnen in te spelen op het toerisme hier in Lommel. Er staat eigenlijk al heel veel in Limburg van toeristische attracties waar toch eigenlijk heel weinig mensen dingen van weten. En eigenlijk is het goed met deze evenementen dus dat het een keer meer kenbaar gemaakt wordt. En dat de gemeentes onderling en ondernemers onder elkaar ook weten wie met wat bezig is en op die manier elkaar kunnen versterken.